Je zal het me wel niet kwalijk nemen als ik gewoon van Geertje praat. Of kon ze in het stadsregister met namen van beschreven staat. Als Geertje koopvrouw in van alles was heel de stad met haar vertrouwd. Als Geertje het zijn hele leven voor kind en kleinkind schrept en sjouwt. En s'avonds had Geertje gezellig voor de ramen en keek naar de mensen die langs de ruske kwamen. De poes lei te spinnen, de schiemerlamp was op en naast haar op het kastje stond de Clivia in knop. Geen dokter had een klant aan Geertje, want ze was zo sterk als een dik. Toch zei een buurvrouw op een morgen: jou sinus keermees, jou binnen ziek. De dokter kwam en schreef een drankje, toen raakte Geertje van de wies. Ze kon die kerel wel verkremen, want ze griesde van Anies. En s'avonds lijkt Geertje er pijn in het hoofd te denken, hoe of ze dat flesje met rommel op moest drinken. Ze wisten geen raad op, wat zat ze in een knoei. En naast haar op het kastje stond de Clivia in bloei. Ze moest dat spul zien kwijt te raken en urenlang dacht Geertje na. Toen scoorde de redding er te binnen, ik geef het aan, mijn Clivia. Ze gaf hem ieder uur een lepel, op zijn manier kwam het flesje leeg. Wat moest ze geniezen toen ze van dokter al gauw verlof tot opstaan kreeg. En s'avonds zat Geertje weer noffelijk voor de ramen en keek naar de mensen die langs de ruske kwamen. De poes lei te spinnen bij Geertje op een schoot. Zij was weer de oude, maar haar Clivia was dood. Maar haar Clivia was dood.